Met een doeker moeten de damwanden te plak gezet worden bij de bregen in het centrum van de Gediek. De betonwanden binnen in een oorsmaken en worden met een 200 ton stelen kraan in het water tilt. Er is bezocht om een stuk kanaal droog te lezen, maar dat smeert problemen op. Dit is voor u juist voor het eerst om op deze wijze te bouwen. En waarom had dat zo? We kunnen hier net een bouwkuip maken. Want dan beginnen hier met een lekker laag, een liamlaag te maken. En die sluiten de bouwkuip met aan. En we kunnen hier net het pijl verleggen, want we zitten hier met een monumentale pan om hier omheen. De doeker, wat doet hij correct? De doekers zijn op het heen bezig om de wand op de vlieger te zetten. En dat is maatwerk. En er moet helemaal niks tussen zitten, want anders sluit die wand net goed aan op de vlieger. En die vlieger is er ook al van tevoren in lijn? Ja, de vlieger is ik van tevoren prefab aangebracht. Hij is op 8 funderingspijlen die erin boord binnen. De gemaal en de stuw binnen verouderen en ze werken echt net automatisch. Dus moesten altijd weer handmatig ingrijpen. Dus dat het heel droog was of heel wierd was, moesten we altijd naar de sluis schutten. Dus eventueel nachts bij een tongerbui, dan moest er nog hut in heen? Klopt, ja. We hebben wel mooi maken, dan jongens hem al horen, kregen we weer heel wetter. En dan moesten we de sluis omschutten. Maar dat wilde dan niet meer en heel wetter. Dus en dat had ik wel verkeerd zwaar. Deze nieuwe methode zal het wetenschap vaker toepassen als het noodzakelijk is. Het plaatsen van de fjouwerwanden gaat vlug. Net zo vlug, maar wel in een dag. Het gemaal moet eind dit hier klaar wezen.